Wie zou kunnen fantaseren dat textiel die bijna 4 eeuwen op de bodem van de zee heeft gelegen, dat het überhaupt nog bestaat? Toen ik voor de eerste keer gevraagd werd om met mijn deskundigheid iets te zeggen over deze vondst, toen dacht ik, nou, dat kan ik moeilijk geloven. Hoezo, zoiets bestaat niet. En toen ik het voor het eerst zag, toen dacht ik, nou, dit is niet te geloven. Maar het was de werkelijkheid, het lag voor me. Ik heb dat echt heel bijzonder gevonden. In Nederland vind je heel vaak kleine stukjes textiel die bijna nooit te herleiden zijn tot zeg maar, de functie. Er zijn wel een aantal wrakken bekend waar wat textiel gevonden is, maar volgens ons niet van de kwaliteit en zeker niet uit de periode waar we nu over praten. Je zou kunnen zeggen dat kleding die gevonden wordt uit de 17e eeuw echt ontzettend uniek is. Er is echt heel weinig overgebleven uit die periode. Ja, het meest opvallende object in die massa gevonden textiel was natuurlijk die jurk, omdat die zo compleet was. En dan hebben we het over de gekleurde jurk. Maar intussen is duidelijk dat er nog een tweede jurk is. En dat werd pas gaandeweg duidelijk, omdat we hebben geprobeerd om orde te scheppen in die enorme massa losse stukken en fragmenten. En gaandeweg ga je dan doorkrijgen dat sommige stukken van dezelfde stof gemaakt zijn. En dan ga je puzzelen van, nou, als we dat nou eens bij elkaar leggen, wat hebben we dan? En zo kwamen we er geleidelijk aan achter dat er inderdaad een tweede jurk moest zijn, bestaande uit een lijfje, een kok, een kraag en diverse andere losse onderdelen. Dat is een nog veel bijzondere jurk. Ten eerste omdat er heel veel zilver is verweven in het weefsel zelf. Dus niet als borduurdraad, wat je ook vaak ziet, maar gewoon in het weefsel zelf. Het is bijna allemaal zijde en zijde is het duurste textiel wat je op dat moment kan krijgen. En dat maakt dat dat zo'n totaal kostuum, dat sowieso een uniek object was en ook een heel duur uniek object. En misschien ook maar beperkt gedragen werd. De hele stof is gedessineerd met een vrij bijzonder patroon. Het zijn als het ware vlechtpatronen die parallel aan elkaar lopen. En ik had zoiets nog nooit gezien, maar als je van dichtbij kijkt, dan zie je dat het patroon dat het helemaal bestaat uit stripjes van zilver. We hebben onder andere experts uit Engeland laten overkomen. En het is met name dat vlechtpatroon en het bijzondere luxe materiaal wat is gebruikt, dat deze experts denken dat het een trouwjurk is geweest. Ja, toen we erachter kwamen dat die silver dress, zoals we die in het loop van het proces altijd hebben genoemd, dat een vrijwel complete jurk ook was. En dat het ook hoogstwaarschijnlijk een trouwjurk is geweest. Dat maakt de hele collectie eigenlijk nog waardevoller. Het is al een stuk dat bestaat uit 7, 8, nou wel meer. Ik denk wel bijna 10 verschillende onderdelen. En op het moment dat we dat bij elkaar brachten, dachten we van jee, dit is dus echt het tweede topstuk. Dus het moet onwaarschijnlijk kostbare stof geweest zijn en een enorme imponerende verschijning van degene die zoiets kon dragen. Als je je nu probeert voor te stellen wie zoiets gedragen kan hebben, of als je dan al niet tot een persoon kunt komen, misschien dan toch wel tot het soort persoon. Ja, dan denk ik dat je in die tijd, wie waren de mensen met vermogen? Dat waren ofwel mensen van adel, maar rijke kooplieden valt ook niet uit te sluiten. Ja, dat was niet voor de gewone burger. Juist omdat ze dus meer dan 350 jaar onder de zeebodem hebben gelegen, zit je eigenlijk naar een soort tijdscapsule te kijken. Iets wat 350 jaar onaangetast is. En daar kunnen wij heel veel van leren. We hebben ook onderzoek gedaan naar de kleurstoffen die gebruikt zijn, eigenlijk in alle textiel. Ik moet zeggen dat voor de meeste objecten kunnen we vrij goed aantonen welke kleurstoffen gebruikt zijn. Dus dat zijn dure insectenkleurstoffen geweest waar je een fel rood mee kan krijgen. En die zijn nog steeds rood. Wat interessant is dat met name van de 2 jurken hebben we ook wel degelijk kleurstofanalyses gedaan. Maar daar zijn de uitslagen niet zo helder. En wij denken eigenlijk dat ze misschien of niet geverfd waren geweest, dat ze misschien wit zijn geweest. Of tegen het crème aan, dat is moeilijk te bepalen. Of dat ze misschien geel zijn geweest en dat die gele kleurstoffen in de bodem gewoon vergaan zijn.
Het is vanzelfsprekend dat die jurk en die andere vondsten uit het wrak ontzettend bijzonder zijn. Het straalt uit. De kwaliteit en de rijkdom, dat is heel evident. Maar wat ik persoonlijk echt ontzettend speciaal vind, ontzettend bijzonder aan deze collectie, is dat het allemaal bij elkaar zat. In één tijdscapsule. Alle andere bijzondere vondsten uit de 17e eeuw die zijn al generaties geleden over museumcollecties uitgewaaid en bij privépersoons beland. En je weet niet meer wat bij elkaar hoort en wat zo'n persoon nou echt zou bezitten. Wat zo'n familie nou echt zou bezitten. En hier in dit wrak zien we dingen die waarschijnlijk in de 17e eeuw ook bij elkaar hoorden. Het geeft echt op een manier die ik niet op een andere wijze ken, een kijkje in het leven van die mensen. En dat is gewoon een ontzettend voorrecht dat we dat nu met het publiek kunnen delen. Ja, het is heel bijzonder dat deze collectie tentoon wordt gesteld. Met name eigenlijk de duur van de tentoonstelling. Want wat je heel vaak ziet bij fragiel textiel, is dat meestal gaat het 3 maanden in tentoonstelling, misschien 6 maanden. En daarna verdwijnt het gewoon weer 10 jaar in het depot om het zo voor de toekomstige generaties te bewaren. Maar omdat we nu vitrines hebben waarbij we het zuurstof hebben weggehaald en alle andere condities ook goed gecontroleerd hebben, kunnen we hem de facto op permanent tentoonstellen. Toen ik de kleding voor de eerste keer zag, moet ik zeggen dat ik dat eigenlijk ook wel heel emotioneel vond. De kleding is zoiets persoonlijks. En ja, je hebt dus iets in handen wat om iemands lichaam heeft gezeten. Hoe dicht kun je komen bij iemand uit de 17e eeuw?